Bosinger van Nout, u bent benoemd tot de nieuwe bisschop in Roermond. Mag ik u eerst een reactie vragen? Was een beetje schrikken, inderdaad. Want ik ben hier in het bisdom Groningen-Leeuwarden nu 7 jaar. Voor mijn gevoel, zeker als je tegen de 60 loopt, is dat niet lang. Dus ik was een beetje verrast dat ik van de nuncius het bericht kreeg. Het verzoek dat ik moet gaan verhuizen naar Roermond. Ja. En hoe ging dat verzoek? De nuncius nodigde mij uit. En dat mocht niet te lang duren. Hoe kan het niet eerder? Oké, dan maak ik mijn agenda schoon en ga ik naar Den Haag. En dan legt hij eigenlijk voor, de paus heeft u benoemd, maar u moet nog wel ja zeggen. Dus dan zit je daar en dan ben je verrast. En denk je, ik denk er 2 dagen over na, maar eigenlijk weet je het dan. En u heeft van harte ja gezegd? Ik heb ja gezegd. Van harte, jawel, zeker van harte, maar wel met enige spijt dat ik dit bisdom moet gaan verlaten, waar ik 7 jaar prettig gewerkt heb. In grote collegialiteit met de priesters en de pastorale werkers en de diakens en waar ik me thuis heb gevoeld. Maar een nieuwe uitdaging, toch weer. Ja. U volgt Monsignor Smeets op, die eind vorig jaar overleden is. En u heeft ook nog iets meegebracht wat aan hem laat herinneren. Ja, eigenlijk had dit verzoek niet aan mij gericht mogen worden. Maar zoals we weten, Monsignor Smeets is te vroeg overleden. We overlijden allemaal een keer, maar dit is te vroeg. Hij heeft mij, toen ik hem opvolgde als grootprior van de Ridders van het Heilig Graf, wat dat precies is, is nu niet zo belangrijk, heeft hij mij dit Jeruzalemkruis gegeven, heeft hij zelf gekocht. Ik vermoed in Bethlehem, olijfhout in het Heilig Land. Dat heeft hij mij toegegeven, dat heeft altijd een plekje in mijn kapel, als een dierbare herinnering aan Monsignor Smeets. Ja, dat gaat nu terug mee naar Roermond. Dus dit blijft van mij. U bent 7 jaar bisschop geweest in bisdom Groningen-Leeuwarden. U komt oorspronkelijk uit Brabant. Hoe goed kent u Limburg? Iets beter dan ik destijds het bisdom Groningen-Leeuwarden kende. Uiteraard ben ik wel eens op vakantie geweest in Zuid-Limburg. In Valkenburg kan ik me herinneren met een paar vrienden. Dat is erg lang geleden. Ik heb lesgegeven op Rolduc 6 jaar, dus ik heb een aantal seminaristen en aankomende priesters voorbij zien komen. Ik weet ook dat er in de tijd dat Monsieur Terschuur en Monsieur Hurkmans bisschop waren in Den Bosch, dat er regelmatig contacten en uitwisselingen waren met de staf van Roermond. Dus in die zin ken ik iets meer van het Roermondse dan, maar nog lang te weinig. Heeft u zich al een beetje kunnen verdiepen in de kwesties die op dit moment in het bisdom Roermond spelen? Nou, niet specifiek. Je hoort van alles uit het hele land, ook vanuit het bisdom Roermond. Maar wat je van de buitenkant of zomaar hoort, dat moet je zelf toch altijd nog verifiëren. Dus ik zal er, als ik eenmaal aan de slag ben, natuurlijk in moeten duiken en met de mensen gewoon ter plaatse en met de bestuurders en met het personeel van het bisdom daarover moeten spreken, hoe het echt zit. Dus, heeft u al bedacht hoe u het bisdom wil gaan leren kennen? Op een of andere manier zal ik het bisdom moeten leren kennen door bezoeken af te leggen. Dat is nu nog te vroeg om daar echt heel specifiek invulling aan te geven. Maar ik weet dat Monsieur Smeets ook een rondgang gemaakt heeft langs denk alle dekenaten. Terwijl hij daar eigenlijk nog met het bisdom bekend was. Hij heeft toch gedacht, ik moet dat doen. Zoiets is voor mij ook denk ik belangrijk. En voor de mensen die mij willen leren kennen. Wat zien jullie de komende tijd als uw belangrijkste uitdaging? Dat is al een hele beleidsmatige vraag. Waar ik misschien één ding op wil zeggen. En dat is denk ik dat de samenwerking tussen de parochies, het vormen van federaties en fusies, in ieder geval een proces is dat al gaande is. En dat doorgezet zal moeten worden. Dat durf ik nu al wel te zeggen. En er liggen sowieso een aantal kwesties. Bisschopshuis, samenwerking op de curie van het bisdom. Dat zijn lopende processen waar Monsieur Smeets een begin mee heeft gemaakt. Maar ook niet meer dan een begin. Dus daar zal ik moeten op inspringen. Uw wapenspreuk luidt in exilio spes, in ballingschap is er hoop. Wat betekent dat? In exilio spes, dat is dat refereert aan de colleges Oude Testament die ik heb gegeven. In de ballingschap is er hoop. Het volk Israël werd in ballingschap gevoerd in de 6e eeuw. We hebben 70 jaar in ballingschap geleefd. En daar is het Jodendom doorgegaan.
Het volk Israël heeft zich opnieuw georiënteerd. Is ook teruggegaan naar het Heilige Land, naar Israël. Dus ook als het lastig wordt, moeilijk wordt, als instituties wegvallen, als vertrouwde traditionele structuren gaan wegvallen, wil dat niet zeggen dat dat het einde is van het geloof. Dus er is hoop als we maar opnieuw op zoek gaan naar de bron van opnieuw op zoek gaan naar wie God is, wat God betekent in ons leven. Dus in exilio spes. Toen ik in Groningen Leeuwarden bisschop werd, was natuurlijk meteen al een beetje, oh, hij vindt dit hier dus een ballingschapsoord. Dat was niet zo. Met enige uitleg is dat misverstand ook heel gauw uit de wereld geruimd. En ik denk dat in het noorden van Nederland er iets van ballingschap is, maar dat geldt voor het hele land, ook voor Limburg, ook voor Brabant. Eigenlijk zijn we toch in het hele land in eenzelfde soort kerkelijke situatie terechtgekomen. Dus ik denk, ik kan deze dwapenspreuk best behouden. Heeft u er zin in om aan een nieuwe job te beginnen? Jawel, ja, zeker wel. Ik heb er zeker zin in. Ik heb natuurlijk even een paar dagen aan het idee ook moeten wennen. Je moet je heroriënteren, je moet je erop instellen. In de afgelopen dagen heb ik het tegen deze of geen in vertrouwen natuurlijk kunnen zeggen, moeten zeggen. Maar daarmee begint het wel steeds meer een realiteit te worden van, nou, het komt er toch aan, het begint echt. En ik heb me ook wel voorgenomen, dat gaat ook zeker lukken, om de mensen te willen leren kennen, om de mensen te bezoeken. Ik ga graag op zondag in de parochies de mis doen. Kleine kerken, grote kerken, vitale kerken, wat minder vitale kerken. Om met de mensen contact te hebben, waardoor je ook, want ik denk dat dat belangrijk is voor een bisschop. U vertrekt nu na 7 jaar uit het bisdom Groningen-Leeuwarden. Wat betekent dat voor het bisdom hier? Als ik het eerlijk moet zeggen, zijn de sentimenten in het bisdom Groningen-Leeuwarden wel een beetje, oh, we moeten weer iemand na korte tijd missen. Monsieur van der Hende was hier vicaris-generaal, is bisschop geworden in Rotterdam. Monsieur Eijk ging naar Utrecht, Monsieur de Korte ging naar Den Bosch. Allemaal na vrij korte periodes en ik ben nu de zoveelste. Dus dat vinden ze wel een beetje lastig om dat te accepteren. Ik heb hier afgelopen jaren prettig gewerkt en er zijn wel een paar hoogtepunten denk ik voor mij geweest. Onder andere de heiligverklaring van Titus Brandsma, een Fries in hart en nieren. Ik ben bij de heiligverklaring geweest in Rome, samen met een heleboel mensen uit het bisdom, vooral ook uit Friesland. Dat was echt een hoogtepunt. Ik heb hier heel veel ruimte kunnen geven aan het werken met jongeren, tieners en jongeren. Nou, gelukkig twee goede pastoors die het werk deden, maar wel met de volle steun van mij. En ik heb er altijd heel veel, altijd bij aanwezig geweest. Ik heb niet het werk hoeven doen, maar ik heb altijd wel heel veel support gegeven aan deze vorm van pastoraat. Dat zal ik moeten loslaten. Weet u hoe het nu verder gaat in het bisdom Groningen-Leeuwarden? Ik mag nog hier blijven functioneren tot en met 23 augustus. 24 augustus zal de viering zijn in de kathedraal in Roermond, de inbezitname van de zetel. Daarna is het bisdom hier vakant. Zal het kapittel een diocesaan administrator benoemen. En zal men kunnen gaan werken aan het opstellen van een terna, een lijstje van 3 namen die men aan de bisschoppenconferentie en aan de nuncius zal geven. En dan kan de nuncius verder zijn werk doen op zoek naar een nieuwe bisdom, een nieuwe bisschop. En ik hoop dat ik een goede opvolger krijg die het bisdom hier weer een hele tijd kan dienen. En ik zal er aan meewerken en voorbidden dat het goed gaat.